allemaal, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video. Het is vandaag alweer eerste kerstdag en ik wil jullie hiermee hele fijne kerstdagen toewensen. Ik hoop dat jullie met veel vrienden en familie zijn en dat jullie er heel erg van genieten. Maar vooral dat je lekker eet, want ja, dat is natuurlijk het belangrijkste van Kerstmis. Speaking of which, vandaag gaan we een hele lekkere winterse taart maken met stoofperen. Waar je zeker mee aan kan komen op je kerstdiner. Dus als je benieuwd bent naar deze stoofperentaart, blijf er vooral verder kijken. Voor de stoofperen. Dit heb je nodig voor de stoofpeertjes. Wiese Gildemanpeertjes, Betuwe bessensap, water, kaneelstokjes en kruidnagel. Verder heb je nodig een diepe pan, een snijplank en schilmesjes. Schil met een schilmesje alle peertjes op een snijplank. We houden de peertjes geheel in vorm, wat het mooiste is straks qua presentatie. Verwijder het klokhuis aan de onderkant van de peer met een schilmesje. Zet de peertjes rechtop neer naast elkaar in de pan. Doe het kaneelstokje en een halve kruidnagel in de pan. Voeg als je wil eventueel nog wat suiker toe voor wat extra zoetigheid. Giet de bessensap als eerst in de pan en giet daarna het water er ook bij. Leg de peertjes plat neer als de peertjes onvoldoende onder vocht staan. Zet de pan op middellaag vuur en doe een deksel op de pan. Draai de peertjes om tijdens het koken, zodat ze egaal kleuren en verzachten. We gaan de peertjes voor ongeveer 1,5 uur koken. Zet de peertjes na een uur weer rechtop. Zorg dat de peertjes voldoende in het vocht staan, dus giet er wat water bij indien nodig. Check de gaarheid van de peertjes door één peertje te testen met een mes. Haal de peertjes uit de pan en laat ze afkoelen in een kom. Laat het vocht doorkoken tot je ongeveer 250 ml vocht overhoudt. Zet een zeef op een kom en giet dan het vocht door de zeef zodat de kruiden er verwijderd uit worden en laat het vocht afkoelen. Voor de cakes. Dit heb je nodig voor de cakes. Roomboter, kristalsuiker, bruine bastaardsuiker, rode kleurstof, kaneel, zout, eieren, melk, bloem en bakpoeder en baksoda. Verder heb je nodig standmixer of een handmixer met kom, een ronde bakvorm, mes, een spatel en een kartelmes. Verwarm de oven voor op 180 graden. Doe de roomboter met beide suikers in de kom van de mixer en mix deze ingrediënten op een hoge stand voor 5 minuten tot een luchtige massa. Schraap met de spatel de mixerhaak en de komranden af. Voeg een ei toe en zet de mixer weer aan op een middelhoge stand. Voeg hierna 1 voor 1 de eieren toe aan het beslag. Maar mix na ieder ei het beslag goed door totdat het vorige ei goed is opgenomen voordat je het volgende ei toevoegt, anders zal het beslag splitsen. Giet de melk, 50 ml van het stoofperenvocht met een paar druppels rode kleurstof en wat kaneel in de kom. Zet een zeef op de kom en giet het bloem in de zeef met het bakpoeder en baksoda. Duw met een lepel alles door de zeef heen zodat de klontjes verwijderd worden. Zet de mixer op een lage stand en mix alles tot een glad beslag.
Snijd 3 afgekoelde stoofpeertjes in kleine blokjes met een mes op een snijplank. Doe de peerblokjes in het beslag en mix deze ook door het beslag heen met de mixer. Giet het beslag in een ingevette bakvorm met bakpapier. Schud de vorm en bak de cake voor een uur in de oven en laat hem daarna volledig afkoelen. Bak deze cake nogmaals voor in totaal 4 cakelagen. Dit is 1 hoeveelheid van mijn botercrème, link naar de video zal in de beschrijving staan, die ik gekleurd heb met een eetlepel afgekoelde stoofperenvocht en een druppeltje kleurstof. Verwijder de vorm om de cake heen en haal het bakpapier van de cake af. Snijd de gerezen bovenkant van de cake af met een scherp kartelmes door de cake rond te draaien en recht te snijden. Doe hetzelfde met de cake om de cake in 2 gelijke lagen te snijden met het scherpe kartelmes. Verdeel met een kwast wat afgekoelde stoofperenvocht over de cakelagen heen voor wat extra moistheid in de cakes. Leg een cakelaag neer en spreid een laag botercrème egaal over de cakelaag heen met een paletmes. Leg de volgende cakelaag neer en spreid weer een laag botercrème eroverheen. Leg de volgende cakelaag neer en herhaal het proces weer. Leg de laatste cakelaag ondersteboven neer. Smeer een dunne laag botercrème om de hele cake heen om de kruimels tegen de cake aan te plakken met een paletmes. Dit heet de crumb coat. Zet de cake voor een half uur in de koelkast. Smeer dan nog een laag botercrème om de cake heen voor een nette taart. Zet de cake weer in de koelkast. Voor de glaze. Dit heb je nodig voor het glazuur. Een bakje water, het stoofperenvocht en een gelatineblaadje. Laat het gelatineblaadje weken in het bakje water. Zet het stoofperenvocht voor 2 minuten in de magnetron. Knijp het gelatineblaadje uit en leg het in de hete vocht neer en roer het door om het blaadje te laten smelten. Laat de glaze daarna afkoelen. Voor het decoreren. Dit heb je nodig voor het decoreren. Een serveerbord, kaneelstokjes, stoofpeerkrakelingen die ik heb gevonden in mijn moeders kerstpakket, de stoofperenglazuur en de resterende stoofperen. Zet de cake op het serveerbord. Giet de glaze over de cake heen en spreid het tot uit met een lepel. Zet dan de peertjes bovenop de cake. Giet dan wat stoofperenglaze over de peertjes heen. Zet dan de krakelingen bovenop de cake om de cake op te vullen. En ook een kaneelstokje om te versieren, maar die is niet te eten trouwens. En klaar is Kees. Deze prachtige winterse stoofperencake.
eind van deze video. Vond je deze kerstvideo nou leuk? Vergeet dan niet een duimpje omhoog te doen. Als je deze toverperiode ook gaat maken, vergeet dan niet een foto op Instagram, Facebook, Twitter of Snapchat te delen. Mijn linkjes staan in de beschrijving zoals altijd. Laat ook even een reactie achter wat je van deze taart vond. En wat je nog meer zou willen zien op dit kanaal. Dat was het. Vergeet vooral ook niet te abonneren op mijn kanaal. En ik wil je nogmaals even fijne kerstdagen toewensen. En dan zie ik jou volgende week weer met de laatste video van 2017. Tot volgende week. Doei doei.